Oké, toegegeven, we lagen er een weekje tussenuit met goede frek, maar dat was ook omdat iedereen op vakantie is. Maar dat maakt niet uit, want we hebben Daniel en Peter weer terug op de redactie. Voor een week, want daarna zijn ze weer allemaal weg en laten ze mij weer alleen. Maar whatever, dat terzijde. We nemen het ervan nu we dat kunnen. We gaan door met een nieuwe goede frek. En de vraag van deze week komt van onze altijd goede vriend Ik Kom Harambe Vreken. Hij vroeg zich namelijk af, wat is een game die volgens jou de tand destijds goed heeft doorstaan? Dus dan hebben we het over een game die zeg maar van de vorige twee generaties is. We gaan niet al te ver in het retro tijdperk kijken. Maar gewoon eentje van de afgelopen 10, 12 jaar of zo. Die je nog steeds kan spelen met plezier. We gaan dan kijken wat zijn onze games die de tand destijds goed hebben doorstaan. Here we go. De game die de tand destijds het beste heeft doorstaan van de laatste twee generaties kan er maar één zijn. Maestro, ben je klaar voor de muziek? Hier komt ie. Jawel, The Legend of Zelda The Wind Waker. Er is geen game die ik ken die zo mooi is gebleven als The Wind Waker, die oorspronkelijk verscheen op de GameCube. En toen de game verscheen was er best wel veel controverse rondom de nieuwe grafische stijl van The Legend of Zelda. Want de games ervoor waren wat realistischer en The Wind Waker deed in één keer alles achter zich, alles anders. Ze gingen een soort cel-shaded anime-achtige versie van Zelda neerzetten, wat heel veel mensen heel vervelend vonden in het begin. Maar de meeste mensen waren om zodra ze de game in hun knuist hadden. Want het speelde lekker weg en het zag er super kleurrijk uit. De artstijl is vet. Maar het was nooit ten koste van de gameplay. Je had nooit het moment van, dit is te artsy-fartsy. Dit hebben ze echt ingedaan puur om te laten zien hoe de graphics zijn. En de game stond echt gewoon als een huis. En het avontuur was fantastisch, de muziek was fantastisch, maar bovenal de stijl, de kleurrijkheid. En als je die game nu nog opstart, er is een remake verschenen op de Wii U. Maar als je de GameCube-versie nu nog opstart, dan denk je nog steeds, dit is gewoon echt nog steeds een hele mooie game. En The Wind Waker is veel tijdlozer daarin dan bijvoorbeeld Ocarina of Time, wat voor heel veel mensen de beste Zelda-game is. Maar ja, I don't know, The Wind Waker is gewoon de meest tijdloze Zelda-game ooit gemaakt. En volgens mij de meest tijdloze game van de afgelopen twee generaties. Ja, games die van de vorige generaties de tand destijds hebben doorstaan. Dat is een interessante en ook best wel een moeilijke, want ik speel best wel veel games van de vorige generatie nog. Uncharted heb ik laatst geprobeerd, de allereerste op de PlayStation 3, niet de remake. God of War gaat ook nog goed mee, noem het maar op. Maar dat zijn allemaal games die zijn uiteindelijk toch voorzien van een remake. Althans, een remake op de nieuwe generatie. Terwijl één game is echt previous gen en dat is Bully. Bully heeft ook een remake gehad, namelijk de Scholarship Edition. En die bedoel ik ook, want die ziet er grafisch toch nog wel net iets beter uit dan het origineel. En Bully, als je buiten de graphics kunt kijken, is gewoon een fantastische game. Omdat die, de humor die erin zit, die is tijdloos. De gameplay is nog solide. En het voelt gewoon heel erg tof om keer op keer terug te gaan naar Poolworth Academy. En Bully is letterlijk de enige Rockstar game die ik ooit heb uitgespeeld, laat staan 5-6 keer. Dus ik vind zelf dat Bully het beste voorbeeld is van een game die niet grafisch, maar qua geheel plaatje de tand destijds het allerbeste doorstaat. Ondanks dat er ook betere voorbeelden zijn op het gebied van de graphics, zoals Uncharted of God of War of God of War Remake of noem het maar op. Nee, Bully dat blijft mij bekoren omdat de gameplay gewoon zo tijdloos is en de humor en het hele verhaal. Het is zo absurd dat het niet aan een tijd gebonden is en altijd ook relevant blijft. Tenminste, ik kan niet in de toekomst kijken, maar ik vermoed dat dat in 2020 nog zo zal zijn. Al zijn de graphics dan wel echt done en ja, moet je er dan afscheid van nemen. Maar ik heb hoop op een Bully 2, dus dan kan ik mijn Bullworth-fantasieën blijven uitleven tot het eind van mijn tijden. Voor mij zijn er meerdere games die best wel lekker met hun tijd mee zijn gegaan. Maar ik heb het idee dat ze wel voornamelijk van het GameCube-tijdperk zijn. In het specifiek Super Smash Bros. Melee. Ik bedoel, als je het hebt over een game die lang meegaat. Melee wordt nog steeds op grote toernooien zoals Evo super groot gespeeld. Is nog steeds een van de belangrijkste games. Er is geen enkele Super Smash eigenlijk net zo goed geweest als Melee op de GameCube destijds was. En dat is ook echt zo'n game die je, als je nog een GameCube hebt staan, kun je er altijd even naartoe terugkeren, weet je wel. Iedereen weet wel ongeveer hoe die het moet spelen. Het speelt
precies hetzelfde als back in the day, maar dat is juist de kracht er natuurlijk van. Dat het is een beetje voorspelbaar, maar ook weer niet. Het is de ultieme party game wat dat betreft en de GameCube had hier gewoon echt een heleboel. Dus dat is zo'n lekkere game die heerlijk is meegegaan met de tand destijds. Het ziet er misschien niet echt mooi meer uit of zo, maar het blijft nog steeds een fantastisch spelletje. Hetzelfde geldt voor SSX 3. SSX 3 was eigenlijk de laatste echte SSX voor mij. Je kreeg daarna nog On Tour, geloof ik. En de reboot, die gewoon weer SSX heette. Maar dat was een beetje meh. Ik heb SSX 3 destijds op de GameCube ook weer zo ontzettend veel gespeeld. En er is nooit een deel geweest wat dat evenaart. En daarom heb ik nog steeds zoiets van, ik kan nog altijd teruggaan naar die game. En er nog altijd heel veel plezier mee hebben. Want het was een ontzettend uitgebreide game. Het zag er tof uit. De soundtrack was echt subliem. En het blijft gewoon leuk. En er is nog steeds niks wat in hetzelfde genre zit en zich kan evenaren met SSX 3. Dus wat dat betreft is dat ook echt weer zo'n game dat ik denk van, die heeft de tand destijds goed doorstaan, want je wil er nu nog steeds naartoe terugkeren, toch? Right? Of ben ik dan de enige of zo? Ik weet het niet, maar SSX 3, Super Smash Bros. Melee en wel meer games op de GameCube en ook nog wel de generatie daarna. Er zijn heel veel games waar je naar altijd toe terug kan keren. Fuck remasters, pak gewoon weer een oude console erbij, is toch ook prima? Ja, de game die best de tand destijds heeft overleefd. Ja, dat is wel heel erg makkelijk om natuurlijk games van de PlayStation 3 te noemen, omdat, ja, weet je, het zijn nog best wel games die soort van recent zijn en echt nog best wel speelbaar zijn. Dus ik ga ook wel een paar van de PlayStation 2 noemen. De eerste is Timesplitters. Timesplitters verscheen volgens mij echt al in 2000 of 2001 op de PlayStation 2. En die heb ik echt een paar jaar geleden nog gespeeld en die speelt nog steeds best wel solide. En het is onnoemelijk zonde waarom er geen nieuw deel van uit is. Ja goed, de studio leeft volgens mij niet, al lang niet meer. Maar ik zou heel graag wel weer een Timesplitters willen zien. Of gewoon een HD-versie, want de gameplay is nog steeds solide. En als ze dat gewoon nog een beetje revampen, weet je wel, dan is het echt nog een hele heerlijke game. Verder The Warriors. The Warriors vind ik ook nog steeds een hele toffe game die ook nog wel best wel een goede gameplay heeft. De game is ook op PlayStation 2 verschenen, is van Rockstar. Ja, dan weet je natuurlijk wel dat Rockstar is altijd goud, hè. Nee, maar die heb ik een tijdje terug op de PS4 gekocht en hij is, eigenlijk is het gewoon letterlijk de PlayStation 2 port, dus daar hebben ze niks aan veranderd. Ja goed, qua graphics is het misschien best wel achterhaald. Die game verscheen geloof ik in 2005, maar het speelt nog steeds lekker, het speelt nog steeds awesome en het verhaal is gewoon nog steeds grappig en zo. Dus ja, ook die game speelt natuurlijk heel erg tof. Ja, en een iets recentere gamereeks Uncharted. Ik denk dat als je Uncharted nu nog opstart, dat je denkt van, oh, het is eigenlijk nog wel prima aan het spelen. Je hebt de PlayStation 4 collectie op 60 fps natuurlijk, dus ja, dat is de ultieme versie. Maar mocht je PlayStation 3 hebben en denken, ja, ik wil toch aan Uncharted beginnen, 1, 2 en 3 zijn nog prima speelbaar. En ja, die hebben de tand destijds ook wel overleefd. Dus ik denk dat mijn rijtje aan games is. Zodoende, dat zijn de games die volgens ons de tand destijds goed hebben doorstaan. Welke games van de vorige twee generaties kunnen we nog steeds met plezier opstarten? Heb je zelf nou ook zo'n game dat je denkt van, nou, deze op de GameCube, PlayStation 2, die oude op PC of zo, kan ik nog steeds spelen? Laat het weten, want wij zijn heel erg benieuwd naar jullie antwoorden op deze vraag. Maar natuurlijk, we zoeken ook weer een nieuwe goede frag voor hopelijk volgende week. Ik weet niet wanneer de jongens terug zijn, maar anyway. We zoeken weer nieuwe vragen voor een nieuwe aflevering. Dus heb je een leuke vraag over games, iets creatiefs, iets ouds, iets nieuws? Mag allemaal. Stuur het hierin in de comments en dan gaan we kijken of we jouw vraag een andere keer kunnen behandelen. En tot snel. Ik was Tom van Gamers.nl. Dit was Goeie Frek. Kijk eens vaker naar andere dingen ook. We hebben ook Gamers at Gear, is ook heel leuk. En gekke andere dingen. Ik bedoel, we hebben laatst nog onze muur met verf lopen bekokelen. Wie wil daar nou niet naar kijken? Thank you.